Welkom Maagd mensen. Het is een week van financial beslissing. Heel veel van jullie Maagd mensen dat is in relatie met een crave of een vis of een scorpion. Financial problematic situaties surround deze mensen. Some sort of communication. Leo is kapot verdriet voor jullie Maagd mensen. Omdat door een Leo is kapot en some sort of communicatie tegen een Leo verdriet komt op voor jullie. Mensen recognize wat de Leo vertelt dat jullie maakmensen uit een weegschaal betaalt om data en informatie te krijgen zodra geld dat is stembaar moeten uitkrijgen. Deze persoon uit niet krijgen, jullie maken op de geld genomen. Mensen recognize dat een boodschap uit jullie maken geholpen om deze informatie te krijgen. Problematische situatie met vrienden komt op voor jullie maken in deze week. Jullie maken vrienden en kennis. Soms soort of communicatie komt uit dat is niet boven water. Mensen, jullie maken mensen nou recognize dat er ram en ze kennis hebben some sort of a letter uitgenomen. Deze letter of documentatie was genomen door een ram en zijn vrienden en kennis. Mensen ook krijgen inzicht hoe een scorpion kunnen of een crave kunnen op met zoveel geld het krijgen een tweeling overkomen of jullie overkomen problemen met een tweeling. Heel veel van jullie maakmensen hebben problemen met je partner of je vrienden of kennis. Dat is een crave. Mensen hebben inzicht en recognize dat deze crave is niet goed bezig. Whether deze crave is een partner of een vriend of een kennis. Mensen krijgen inzicht over wat deze crave heeft gedaan. Een groot onderzoek is nu geplaatst surrounding een Leo, een boodschatter en een heleboel geld dat een stembokpersoon moeten het krijgen. Een weegschaal nou is gepakt en door een weegschaal en een boodschatter is gepakt. Mensen krijgen inzicht en recognize data en informatie dat de boodschatter had. Een boodschatter moeten deze data en informatie uit nood moeten uitkrijgen. Problematische situatie voor het Leo. Mensen ook krijgen inzicht. Some sort of a tower moment for a Leo. Sommige van jullie maakt dat is connected met een Leo. A tower moment for a Leo in a corporation institution of some sort of a contraction wordt gekend voor een Leo of voor jullie maakmensen. Jullie maakmensen, mensen al recognize dat jullie maakmensen hadden some sort of a communicatie of documentatie dat was niet voor jou. Problematische situatie tussen jullie maak en een boodschappersoon. Jullie maakmensen hebben some sort of a communicatie is now some huge unpluffed moment tussen jullie maak en een waterman. Een tower moment voor een waterman, omdat de waterman had jullie maak geholpen en een boodschapperson om data en informatie te geven. Dat was niet van toepassing. Jullie maakmensen moeten some sort of a financial beslissing gaan maken. Jullie maakmensen worden succesvol over een scorpion. En voor een scorpion. A tower moment voor een scorpion en zijn kennis. Een scorpion en zijn kennis is nou kapot voor diefstal van heel veel geld dat een stembok moeten krijgen. Verdriet voor jullie maak en een stier. Problematische situatie komt op waar soms sort of financial problemen voor jullie maak en een stier. Mensen al recognize dat jullie maak en een stier hebben iets gedaan dat was niet boven water. Mensen nou krijgen inzicht en recognize dat een crave en zijn partner hebben geen voet op te staan. Soms sort of a contractual overeenkomst dat een crave en zijn partner hebben komt tot een eind. Heel veel van jullie maak en een scorpion is in heel veel problemen surrounding heel veel geld. Inzicht is nou over documentatie en informatie
Mensen recognize hoeveel geld was gestolen van een steenbok. Wat mijn person is nou in heel veel problemen. En jullie Maagd heeft geen voet te staan tegen een vis. Dus als je gaat scheiden van een vis of zo, je hebt geen voet op te staan, omdat een vis hebben veel meer een vis heeft veel meer data en informatie. En mensen nou hebben inzicht, recognize wat jullie Maagd en een vis, jullie Maagd en een vis, dat is in some sort of conflict. Het komt tot een eind, omdat mensen nou, zoals jullie Maagd en een vis kan scheiden, of some sort of problematic situatie, concern scheiding, of problematic situatie met geld. Mensen nou krijgen inzicht wat precies is gebeurd. Dus het is een week maakt mensen waar jullie maakt mensen met heel veel geld dat je had genomen. Het is dat mensen nou recognize dat Ram had some sort of a documentatie aan jullie maakt uitgegeven. En mensen nou krijgen inzicht en recognize dat some sort of a long-term stability dat jullie hadden gekregen is niet van jou. En die gaat even achter kijken om some sort of a long-term stability dat jullie Maagd had gehad. Dat is niet gebaseerd op feiten. Dus heel veel problemen en uncertainty en onzekerheid komen op voor jullie Maagd in deze week. Omdat mensen krijgen inzicht, onzekerheid. Jullie Maagd komt achter een heleboel dingen dat was gespeeld achter de tranen. En in het verleden, mensen are recognized that there was a groot diefstal that was creëerd. Dus maak mensen, het is een week waar, een week van onzekerheid, een week waar jullie maak mensen moeten nu een heleboel geld even gaan betaald om iemand. En het is een situatie waar een steenbok person win een rechtszaak tegen jullie maken. Omdat jullie maken hadden gecollaboreerd met de waterman om iets te doen dat was niet door de bocht. Een waterman en een scorpion. Een waterman en een scorpion hebben geen voet op te staan, omdat mensen krijgen inzicht wat deze mensen heeft gedaan. En jullie maakt mensen kan een conflict niet winnen van een vispersoon, omdat de vispersoon is nou van op de hoogte en recognize wat is gespeeld. Ik hoop dat dit helpt. Namaste.